Welkom, leuk dat je kijkt. Ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het met Ronald de Zoete hebben over de aardgasmarkt. En dat is natuurlijk een markt die behoorlijk in beweging is vanwege de oorlog in Oekraïne. En we weten allemaal dat Nord Stream, die pijpleiding, is opgeblazen. Door wie weten we nog steeds niet. Het lijkt Oekraïne te zijn, maar goed. Dat betekent in ieder geval dat die enorme hoeveelheid aardgas die Rusland met name aan Duitsland zou gaan leveren, dat dat over en uit is. Dat gaat niet meer gebeuren. Nou, die aardgasproductie is dan weg. En het is misschien wel eens leuk om te kijken hoe die productie tot stand is gekomen. Want als we kijken naar een consumptievraag in Europa 2016 was de vraag 245 miljard kuub aan gas. En Nederland 2020 was alleen al 42 miljard kuub gas in 2020. Nou, de productie van aardgas in 2011, dus voordat echt alles loskwam, was in Rusland 134 miljard kuub gas. En in 2020, voor de oorlog, was dat 650 miljard kuub. Daar is nu dus minstens 30% van afgegaan en mogelijk meer. Want de leiding die is er niet meer, die Nord Stream is weg. Maar wat Rusland ook heeft, is dat die productiecapaciteit terugloopt door de embargo's. Ze hebben een productiecapaciteit, dan gebeurt er iets op zo'n productielocatie. En ze kunnen niet alle producten die ze nodig hebben om dat zaakje draaiende te houden, zomaar terugkrijgen. Ook de expertise is minder. Dus gaat er echt iets kapot bij zo'n productiefaciliteit, dan is het ook gebeurd. Op het moment dat je in de winter zo'n aardgasveld moet sluiten, ja, dan moet je hem eigenlijk weer volledig aanboren, wil je het weer openen. Je kan dat niet eventjes stopzetten, dat moet door blijven gaan. Dus je moet afwakkelen als je het niet kwijt kan. Ja, dat is dus eigenlijk afgelopen jaren gebeurd in die oorlog. Dus Rusland zegt wel, we produceren het, maar ze fakkelen ongelooflijk veel af. Als we kijken naar de productie 2011 was Algerije 49 miljard kuub. Dat is dus ongeveer wat Nederland gebruikte toen. Nou is het wel zo dat Nederland heeft de afgelopen 10 jaar een ongelooflijke hoeveelheid minder gas gevraagd. Het was zo dat we zien dat de subsidie, nee, dat niet, de huizen worden beter geïsoleerd. En we zijn steeds minder gaan gebruiken. En met name toen gas ongelooflijk duur werd bij het begin van de oorlog in Oekraïne, zagen we dat de vraag naar gas in huishoudens bijna halveerde. Dus, en we zien dat nog niet keihard weer terug oplopen. Men heeft geïsoleerd en we zijn gaan leren leven met bijvoorbeeld een lagere temperatuur in de woonkamer. Daar waar het eerst gewoon 20, 21 graden was, zijn we nu akkoord met 19 graden in de winter. Dus je ziet dat die vraag naar gas enorm is verminderd. Qatar in 2011 41 miljard aan productie. Nou, hoeveel dat nu is, heb ik niet zoveel kunnen vinden, maar die productie is ja, nog behoorlijk aan het fluctueren. Dan hebben we in Europa in ieder geval op dit moment de voorraden vol voor de aankomende winter. Dat wil niet zeggen dat we de hele winter daarmee doorkomen, want bij een strenge winter is de voorraad die we nu hebben niet voldoende. En in Nederland, even ongelooflijk van belang, dat die belasting op gas enorm omhoog gegaan is. We betalen een enorme bak belasting op gas. En afgelopen januari alleen al 10 cent per kuub erbovenop. Dat komt gemiddeld per huishouden neer op zo'n 90 euro per huishouden. Dat gas dus duurder is geworden. Nou, dat merken ook bedrijven. En die gaan dan ook kijken, wat kunnen we dan als alternatief vinden? Nou, propaangas is een alternatief eventueel voor sommige bedrijven. Ik woon in het buitengebied, dan zou ook propaangas mogelijk een alternatief kunnen zijn voor aardgas. Ik moet er niet aan denken persoonlijk, maar het zou zo kunnen zijn. Ja, dan is de vraag natuurlijk, wat zijn factoren die die aardgasprijs gaan beïnvloeden de komende tijd? Want het kan interessant zijn om er iets mee te doen. En ja, dan ook wel, hè, ik heb al verschillende keren genoemd, de oorlogen. Wat hebben die? We zien oorlog in Oekraïne, die is belangrijk, want Rusland is een belangrijke producent. En we zien in Israël, rondom Israël en bij Jemen zien we dus die oorlogen. Het komt allemaal bij elkaar. Nou, dan moet je één iemand gaan spreken en dat is Ronald de Zoete. En die heb ik hier nu in de video. Dus Ronald, welkom.
En ja, met name de aardgas, de factoren waar we op moeten gaan letten. Ik zou zeggen, het is aan jou. Ja, dag Tom. Ja, aardgas, hè, dat is natuurlijk steeds interessanter aan het worden. Met name natuurlijk door het wegvallen, zoals je dat zei, van Nord Stream 1 en 2. Hè. Dat betekent dat er zo'n 120 miljard kuub weg is. Hè. Dat is eigenlijk 4 keer zoveel als wij in een jaar consumeren. Dus best wel veel als Nederland. Wat belangrijk is bij de aardgasmarkt, is natuurlijk als belegger, hoe speel je daarop in? Nou, wat zien we? We zien dat we nu in de VS duiken we weer onder de $2 per miljoen BTU. Ja, dat is jammer dat ze nooit de kubieke meters heel de wereld gebruiken, want ze hebben BCF, ze hebben, en je wordt er gek van. In ieder geval, je moet het allemaal omrekenen. Maar goed, als het eenmaal in je hoofd zit, ik reken in ieder geval altijd met de Amerikaanse grootheden, omdat daar de markt het meest liquide is en de prijs in Europa en ook in zeg maar het Verre Oosten zijn toch afgeleid van die Amerikaanse prijs. Plus uiteraard, eerst heb je aardgas, dan moet je het vloeibaar maken. Dat kost wat geld, dan moet je het gaan vervoeren. Hè, min 162 graden Celsius. En dan moet je het hier weer opslaan. En dan zit je hier rond de 10, 11 dollar per miljoen BTU. Dus daar zit ze op 2. Dus het klopt ongeveer wel dat je tussen de 7 en 9 dollar voor extra kosten kwijt bent. Even dat als rugsteuntje. Dus voor beleggers die geïnteresseerd zijn echt wat begrijpen van de aardgasmarkt. Zonder Amerika kom je er niet uit als je wil weten wat de aardgasprijs gaat doen in de toekomst. Dus die zit nu op, ik heb net gekeken, op 1,99. Dat is echt laag. Dat komt omdat die voorraden hoog daar zijn. Nou, hoe komt het dat die voorraden hoog zijn? Dat komt eigenlijk door, enerzijds natuurlijk de warme winter die we hadden. Vervolgens stijgen de aardgasvoorraden hier ook. Hè. Die is tot bijna 90% gevuld in Europa. Maar met name China, die importeert veel minder LNG. Dat heeft twee redenen. De economie die loopt daar veel zachter. Dus ja, dan heb je ook minder bedrijvigheid. Dus bedrijven die hebben geen elektriciteit nodig omdat die productieparken niet lopen. Hè? Of je wil iets gaan smelten. Of je hebt elektriciteit voor elektrolyse nodig. Voor je aluminium, voor je auto's. Dat is dus één. En behalve dan dat de economie daar niet goed draait, is het dan natuurlijk wel de vraag van ja, waar gaat al die LNG zo meteen heen die nu nog in Amerika ligt? En gaat dat dan naar Europa toe? Of gaat dat naar het Verre Oosten? En we dachten eigenlijk, nou, misschien komt er nog wat naar het Verre Oosten. Maar het probleem daar nog speelt, is dat de kolenprijs, dat is even het tweede punt wat ik aan wilde halen. De kolenprijs is dusdanig goedkoop. Er zijn namelijk beperkingen die Australië had in 2023 ten aanzien van de handel met China zijn opgeheven. Waardoor ze weer vrolijk zaken kunnen doen. Waardoor eigenlijk die markt gewoon weer normaal is teruggekeerd naar een gezonde markt met vraag en aanbod. En door ja, het overschot aan kolen is China dus nu heel veel kolen aan het verstoken. Dus wees ook niet verbaasd als er aan het eind van dit jaar staat dat toch ondanks al die zonneparken en windparken er weer een recorduitstoot aan CO2 is in China. Dat heeft alles met de prijs te maken. Die hoeven pas in 2060 klimaatneutraal te zijn, 10 jaar later dan wij, India 2070. Dus die landen die kijken nu naar geld, want die hebben geld nodig. China heeft geld nodig, die hebben een enorm probleem met het vastgoed en een enorm probleem met over de 20% werkloosheid bij de jongeren. Dus dat is echt slecht. En nou, dat eerste, dat los je sowieso niet op, hè, die werkloosheid eventjes. Maar dat vastgoed, dat kost ook veel meer tijd en ook nog veel meer geld. En allemaal maatregelen die op lager provinciaal gebied moeten worden genomen, waar de overheid helemaal niet meteen aan die knoppen kan draaien. Dus de vraag naar aardgas die daalt. Dus ik verwacht dat de komende weken dat de aardgasprijs gewoon laag blijft. Dat er geen kopers zitten. Maar voor de toekomst ja, gaan we richting de winter. Ja, dan zal toch het weer eigenlijk heel bepalend zijn. En uiteraard ook die renteverlaging in de VS, hè, die we ja, in stapjes gaan krijgen. Hè, want dat weten we nu sinds vorige week vrijdag. Hoeveel dat nou die wereldeconomie nou extra aan kan gaan jagen. En of dan landen als China daar ook baat bij hebben. Zoals jij al zei, Tom, ja, er is nu genoeg in voorraad. Hè, maar ja, dat is niet genoeg als het koud wordt. Dus dan moet het toch weer uit Amerika hoofdzakelijk gaan komen. Dus die prijs die kan echt flink op gaan lopen. Maar ja, ik weet het niet. Niemand weet het. Wat voor weer we gaan krijgen. Je kan alleen maar zeggen, je hebt heel veel milde winters gehad. De kans wordt steeds kleiner dat je weer een milde winter krijgt. Dus dat is één dingetje. En het tweede is dat de productie nu beperkt wordt in Amerika, omdat de normale gasproducent gewoon verlies leidt met het volume wat ze maken, wat ze niet onder contract kwijt kunnen. En een producent die maakt ongeveer 85 tot 95% vrij van zijn verkoopvolume voor langlopende contracten tussen de 10 en de 20 jaar.
En dan hebben ze altijd nog een klein beetje extra. Hè. Dat doen ze ook om productieproblemen op te vangen. Je verkoopt nooit 100%. Want als je dan een probleem hebt, moet je de markt in. En dan moet je tegen een hele hoge prijs je klanten gaan leveren. Dat wil je niet. Dus je zorgt altijd dat je een buffertje hebt als verkoper. En daar hoop je dan ook mee, hè, dat als de markt heel hard stijgt, bijvoorbeeld in december, januari, dan kan je daar enorm veel geld aan verdienen. Er zijn landen en bedrijven, zeg maar, die kiezen voor die langlopende contracten, als Qatar, bedrijven in Amerika, bedrijven in Japan, et cetera. Maar er zijn in Amerika ook heel veel kleinere aardgas, schaliegas ook bedrijven. En die gokken juist heel erg hard op die spotprijzen, omdat die liggen nu zo laag. Die zeggen, nou ja, weet je, veel lager kan niet. En die gaan dat dan afzekeren op die futuresmarkt. En als je kijkt naar de futuresmarkt vandaag, ik zei er net, hij ligt nu net de LNG-prijs onder de $2 per miljoen BTU. Kijk je naar februari 2025, zit je al boven de 2,7, 2,8. Dat is dus wel 40% hoger dan nu. Dus er zit enorme potentie ook in de aandelenkoersen. Want ja, kijk, nu gaan ze in het derde kwartaal natuurlijk dramatische cijfers laten zien. Dus je gaat zo meteen zien dat aandelenkoersen gaan zakken van bepaalde aandelen. Maar dat zijn echte koopmomenten, want het gaat gewoon gebeuren. Het is gewoon, kijk, de futuresmarkt liegt niet, die kan wel een beetje variëren. Maar je moet gewoon grof meer betalen voor wintervolume. En dan zul je zien dat in het eerste kwartaal en het tweede kwartaal van 2025 die bedrijven juist hele goede resultaten laten zien. En dan gaan die koersen stijgen. Dus het is nu eventjes een paar weken wachten op de dipjes. Dan met name de Amerikaanse aardgasaandelen kopen die veel exposure hebben op die spotmarktprijs. En dan kan je daar je winst mee pakken in de komende, laten we zeggen, periode december 24 tot april 2025. Ja, nou, ja. Ehm, de aandelenkoersen, je zei al, die gaan nu nog omlaag, die gaan omhoog. Wij, jij en ik, gaan een rapport schrijven waarin we dit gaan meenemen en waarin we de aankomende stijging van die bedrijven die hier van voordeel van gaan krijgen, gaan benoemen. En dat gaat de aankomende weken gaan we dat schrijven. Wij gaan de analyses maken. En wij gaan dus met dat rapport komen. Dus dat zal dan beleggers die dit een interessante markt vinden, gaan helpen om de juiste aandelen te selecteren. Aandelen die de meeste kans maken. Wij kunnen niks met zekerheid voorspellen, maar we hebben een heleboel gegevens die duidelijk maken dat de kans erop wel toeneemt. En juist door die selectie te maken van welke aandelen het meest in aanmerking komen voor zo'n beweging omhoog in de winter, ja, die zullen wij dan selecteren in dat rapport. Daar gaan wij mee aan het werk. Daar horen we dan van, maar dat zal dan met name op jouw website komen te staan. Wil je nog even vertellen waar jouw website staat? Ja, nou ja, de website is energieaandelen.nl. Daar kun je alles vinden. Je kunt ook, als je gewoon daar naartoe gaat, kan je op downloads klikken, helemaal bovenaan. Zie je ook de aardgasrapport van 2024 en kun je ook zien welke aandelen ik toen getipt heb. En die staan nu op tussen de 20 en 30% winst. Het loont altijd om fundamenteel onderzoek te doen. Kijk, en het precieze instapmoment, dat zeg jij ook top. Je kan nooit helemaal bodemvissen. Maar je hoeft ook de bodem nooit te pakken. Als je de grote lijnen maar gewoon goed hebt. En dan kun je dus heel veel rendement maken door wat extra kennis die je hebt. En niet in de valkuil te stappen. Door nu heel snel te gaan verzamelen. Terwijl eigenlijk de markt nog onder druk staat. Dus we helpen eigenlijk de belegger om de juiste aandelen te selecteren. En dan een signaal te geven wanneer een goed instapmoment is. En zo maak je prima rendement eigenlijk op de meeste energieaandelen. Dan wil ik het, wat mij betreft, voor deze keer bij laten. Dankjewel, Ronald, voor jouw inzicht. Wij komen er terug met dat rapport over enkele weken. Wij gaan ook nog weer een volgende video maken. Misschien trouwens is het wel interessant, Ronald, en dat zeg ik even nu live, maar om ook eens over China een video te maken. Ik weet dat is minder naar energie, maar aan de andere kant, daar zitten toch wel wat leuke dingen. Het Zeker. heeft te maken met energie. Als China de economie aanjaagt, dan heeft dat een impact op de wereld. Dus ik denk dat het ook eens goed is om een video te maken over China specifiek. Dus die zetten we op de lijst te doen. Dankjewel dat je weer beschikbaar was voor deze video en we spreken elkaar binnenkort.
Ja, dankjewel Tom. En voor de kijkers, tot de volgende keer. Houdoe! Hoi.